Zo, dames en heren, ik heb even moeten spieken of ze klaar waren, want ze stikken een beetje met de zinnen. Ze doen het wel ieder jaar, maar toch, die men van de laag, die maken ieder jaar weer het paraat. We gaan kijken, we gaan luisteren naar ze. Ze hebben weer ganz in ingesteld. Een applausje. Ja, Butemans is misschien niet nodig, maar wel een groot applaus voor nu. De men van de laag. Dames en heren, dit is Waker. NOS Journaal. Met vandaag, Juliana treedt vandaag aan. En er is een menu vissoort aan de Waddenzee. En dit zijn de presentators Rob en Ruben. Test. Ikkel. Goedenavond. Leef lu van Genoa en Laak en boete hier. Tussen het Ver en de Ooimaasbrug. Tussen de kapel en de steenbrekkerie. Tussen de Meulen en de camping. Tussen Stevensweerd en Muziek. Tussen Ech en Kessenig. Tussen Remun en Zittert. Van vlees en bloed. Van huid en haar. Oud, gries, versleten. Jong, wees, levendig. Schemel, kreupel, uitgescheten. Blond, rood, zwart of bruin. En oogtelu zonder hoog. Lang, smal, breed, hoog, leeg. Met of zonder rolstoel. Midden een stek of in een maxi-cozy. Goedenavond. En welkom bij het Lakerjournaal van 12 januari 1981. Vandaag hebben we lang nieuws, kort nieuws, het weer. Maar even goed, het is allemaal nieuws. Of ja, het woord nieuws. Nu is het ouds eigenlijk. Dus welkom bij het ouds van 12 januari 1981. 33 jaar geleden, op de dagen af. Vandaag in het nieuws. Hare Majesteit Juliana, Louise Emma, Marie Wilhelmina, koningin van het Koninkrijk der Nederlanden, prinses van Oranje-Nassau en prinses van Lippe-Bisterveld, Hertogin van Mecklenburg, markiezen van Veren en Vlissingen, gravin van Katzenbogen, Viande Dietz, Spielberg, Buren, Leerdam, Culemborg, de burggravin van Ameland. barones van Breda, Diest, Weilstein, de stad Graven, het land van Kuik, IJsselstein, Kranendonk, Eindhoven, Liesveld, Herstal, Warneton, Arles, Nozeroy, vrijvrouwen van Ameland, vrouwen van Hurkelo, Bredevoort, Lichtenvoort, De Loo, Geertruidenberg, Klunder, Zevenbergen, Hoge en Lage Zwaluwe, Naaldwijk, Polane, Sint Maartensdijk, Soest, Baren, Der Eem, Willemstad, Steenbergen, Montfoort, Sankt Vith, Buttenbach, Daasburg, Turnhout en Besançon. Die gaat aftreden vandaag. En je kunt nu allemaal live gaan genieten van deze spectaculaire gebeurtenis hier in de zaal. Van Chang en No tussen de Schonken en de Wiggen. De abdicatie van Juliana zal worden opgevolgd door de inauguratie van haar dochter.
Steflu, hier Stoutsen en Veurig. Beatrix Wilhelmina Armgard, koningin van het Koninkrijk der Nederlanden. Prinses van Oranje-Nassau en van Lippe-Biesterveld. Markiezin van Veren en Vlissingen. Gravin van Katselenbogen, Vianden, Dietz, Spiegelburg, Buren, Leerdam en Culemborg. Burggravin van Antwerpen. Barones van Breda, Diest, Beelsteen. De stad Graven, het land van Kuik, IJsselstein, Kranendonk, Eindhoven, Liesveld, Herstal, Waasden, Arles en Nozeron. Erf en tevens vrijvrouw van Ameland. De vrouwen van Baren, Besançon, Borculo, Bredevoorde, Bulkenbach, Daasburg, Geertrudenberg, Hoge en Lage Zwaluwe. Plundert, Lichtenvoorde, Loo, Montfort, Naaldwijk, Nierva, Polane, Steenberg, Sint Maartensdijk, Sint-Vit, Soest, Ter Eem, Turnhout, Willemstad en ja, wat moeten we zomaar 7 bergen. We verwachten dat deze koningin, Beatrix, de nu koningin van het Koninkrijk der Nederlanden, ja, naar schatting zal die het 3 keer 11 jaar volhouden. En dat weten we natuurlijk helemaal niet zeker. Maar natuurlijk is er nog meer groot nieuws aan u te vertellen. We gaan weer met het bijzonders. Gerrit de primeur. In de Waddenzee is een nu tot nu toe onbekende diersoort gevonden. Het gaat om een nieuw soort geleedpotige. Marinebioloog Jacobus Zule vond het dier tussen het Meijen en het Deze. Om verfrissing te zoeken had er een duik genomen tussen de wadden. Wo zijn oog viel op een merkwaardig felrood gekleurd ding. Hij besloot het eens van korterbie te gaan bekijken en tot zijn grote verbazing bewoog het. Na grondig onderzoek door het Streekhistorisch Museum te Stevenswerd bleek het om een nieuw soort te gaan. Jacobus heeft het ding daarom de wetenschappelijke naam gegeven Tractorus tuinmanus. In de volksmond zal er meer bekend staan als de zeetor. Het exemplaar dat voor onderzoek beschikbaar gesteld zal worden, hebben we vanavond voor u weten te bemachtigen en kent Geer nu gaan aanschouwen. Omdat er dit biers ontdekt hij om 62 minuten over 11, kreeg het kengetal Zeetor 6211. De zeetor kenmerkt zich door zijn felrode kleur, zijn veer zwarte puet en zijn zwaar brommend geluid als er beweegt. Merkwaardig genoeg hoeft de Tractorus tuinmanus niet te eten, maar hij houdt zich in leven met het drinken van rode diesel. Die waarschijnlijk ook steeds vaker in de Waddenzee gevonden wordt. Daarom is
is er door de Tractoris Tuinmanus ook gevonden. Het leefgebied van de zeetor zal zich in het loop der jaren uitbreiden, is de verwachting. Je kunt hem dan ook af en toe tegenkomen tussen tuindersbedrijf Zegers, de Iserloon van Bongers, die voor 31 jaar geopend zal werden, en die Snoef, die over een aantal jaar zal worden opgevolgd door Ingrid van Movers. En nu het korte nieuws. In het Italiaanse Rome, het huis van onze kerkelijke leider, is vandaag iets zeer ernstigs gebeurd. Het schijnt te zijn dat paus Johannes Paulus de Boskabouter slachtoffer is geworden van een aanslag. En een nog onbekende persoon heeft op de paus geschoten en hem geraakt met een kogel. De paus zelf wil niet voor de camera reageren. Hij wordt nog precies aangeslagen. Waarschijnlijk wordt de dader al langer daar, want ook de hond wordt aangeslagen. Er sloeg een uur voor de aanslag aan. Het schijnt ook zo te zijn dat de aanslag in de familie zit bij de paus, want ook Sinterklaas heeft er jaren schummel tussen de benen. Er zijn al plannen gemaakt om een soort pausmobiel te maken, zodat de paus niet meer aangeschoten kan worden als er op de wagen stuit. En nu heb ik me laten vertellen dat ook de carnavalsvereniging van Genoeg Aanmaak over een jaar of 30 met de maatregel komt dat er geen alcohol meer gedronken mag worden in de optocht. Opdat er niemand meer aangeschoten op de kerken staan. Hanny van Peter van Raamakers van de bakker hier Hutseplaak is met spoed afgevoerd naar het ziekenhuis in Remuin. Tussen het snieën van de drugwoers en het kallen met de klantje door worden ze aangevallen door een agressieve tegerwek. Joep van de bakker zelf wordt ook afgevoerd, maar dan door de politie. Hij werd verdacht van een ernstig zedendelict, want hij wordt aangeklaagd voor het kniepen en nonnenvoeten. Hij wordt ook verdacht van verdere handelingen met diezelfde nonnenvoet. Alleen zijn in dit onderzoek ook Sinterklaas, de Poosa's en een Zwarte Piet verdacht. Maar het is niet waarschijnlijk dat het een van die drie is. Want Sinterklaas heeft al jaren schummel tussen de benen. De Poosa heeft zijn eieren verstopt. En Zwarte Piet heeft de zakken verrekt. Dit is het met de werkknoppen. En dan werd het niet nu tijd. Ja, je denkt allemaal, wat krijgen we nu weer? Het weer. Heb ik gelet weer. En nu denk je, wat verdomme, gisteren ook al bij gezien. Maakt ons niet goed. Weer. We verwachten hier en daar een bui. Het zal waarschijnlijk samengaan met natte periodes. En het zal dan nog met ummers en bakken uit de log vallen. Ja, zonder die ummers en bakken natuurlijk, dat snap je. Op diezelfde plaatsen zal het regenen wie piepen stelen. Zonder piepen stelen. En 's morgens temperaturen tussen IJsden en Mook. We verwachten ook middagtemperaturen van 12 tot 6. Het warmste zal het worden op plekken waar de temperatuur de hoogste is. En waarschijnlijk zal dat zijn in een hoog van 90 graden. De verwachtingen zijn dat het deustig weer wordt. Dus zorg ervoor dat je er keel goed smeert. En dat er genoeg spraakwater door de mond zal vloeien. Ook verwachten we verder dat het binnen droog blijft. Hoewel ze dat hier natuurlijk nooit naar zeker is. En 's avonds wordt het even achter als breed.
is Oh ja, wat? nu ik ga door. We moeten het weerbericht even onderbreken voor het nieuws. We gaan over naar de live situatie. Vroeger bij Jeugdhuis de Kut. Ons is ter oren gekomen dat onder leiding van voorzitter Frank Raamakers nu leven zal worden geblazen in de carnavalsvereniging de Noorderrijders. Nadat deze bijna dood werden verklaard. We zullen nu live gaan kijken of deze reanimatie zal slagen. Blijf kalm. Volg de gesproken aanwijzingen. Begin door de borst te ontbloten. Verwijder kleding of knip deze zo nodig weg. Als borst van patiënt ontbloot is, vierkante foliepak uit de deksel van de AED halen. Scheur het pak open langs de stippellijn, blijf kalm en neem de elektroden eruit. Haal daarna een van de witte elektroden helemaal van het blauwe plastic af. Begin bij de hoek met sticker. Plaats de elektrode zonder het blauwe tussenvel stevig op de patiënt. Haal vervolgens de tweede elektrode van het blauwe plastic tussenvel. Plaats de tweede elektrode stevig op tegenoverliggende plaats. Raak de patiënt niet aan. Hartritme wordt geanalyseerd. Even wachten. Blijf kalm. Raak de patiënt niet aan. Hartritme wordt geanalyseerd. Even wachten. Schok wordt voorbereid. Houd afstand van de patiënt. Schok wordt gegeven binnen 3, 2, blijf kalm, 1. Schok toegediend. Dames en heren, het is gelukt. De carnavalsvereniging leeft weer. Laat het een goede start zien, zodat we over een jaar of 33 een schone artiestenavond kunnen houden. Prins Peter en Milen, heel veel succes dit jaar. En aan alle toekomstige prinsen en prinsessen. En natuurlijk aan onze Jacques. Ook heel veel succes en vooral heel veel plezier. En carnavalsvereniging, en voor een jaar of 33, dan willen we best nog een keer een journaal doen. En voor alles wat er gebeurd is. Ik zou zeggen, nu bedankt voor het kijken naar het Laker Journaal. En een fijne avond. Dit was het Laker NOS Journaal.